Laat hier achter Zeediek aasten binnen maar, als toen de betinkers van hoe het ons zee leidt wol. Maar de plannen is er al 10 hier en de diek is altijd nog net rostutsen. Het is het nieuwe provinciale bestuur dat er aasten beslissingen neemt. Dook is er op 15 maart voor stemmen. Bestel benijd wat al die partijen vinden over hoe het ons zee. Wij jachten er een peer voor die uit, van de hoorn van mensen uit uw regio die op de kieslist staan. Hallo, ik ben Femke, ik kom uit Holwert en ik zit op de lijst van BBB Friesland. Ik ben Margreet Jonker en ik woon in Westergeest. Ik sta op nummer 2 voor de ChristenUnie. Goeie, ik ben Ted Baas, kom uit Harkema en ik ben kandidaat-statenlid van Forum voor Democratie Friesland. Mijn naam is Atsi Meekma, ik kom uit aan boord en ik sta op de lijst van CDA Friesland. We staan hier nabij waar Holwert ons zee realiseerd worden zo. Als BBB Friesland ben we voort net een voorstander van een gat in de dik. De lange termijn gevolgen en of het financieel uitkeren is onvoldoende zeker. Waar we wel van binnen is de bestaande middelen investeren in gebiedsontwikkeling hier bij Holwert. Bijvoorbeeld een Zwiert-Wettermaat, dat is ook in het kader van Zwiert-Wetterbuffering. Zodat heel mooi werd, zodat Holwert wel profiteren kan van al die toeristen die hier eerlijks naar Ameland gaan en een economische impuls aan onze regio. De ChristenUnie is tegen Holwert aan zee. 10 jaar geleden waren we enthousiast over het burgerinitiatief en wilden we het heel graag een eerlijke kans geven. Maar nu, 10 jaar later, zijn er vele wijzigingen op het plan en geen enkel onderzoek heeft tot nu toe uitgewezen dat het ook haalbaar is. Daarom zegt de ChristenUnie stop met Holwert aan zee en gebruik de vele miljoenen die er liggen om plannen te maken die wel haalbaar zijn. En voer die uit. Wie vinden van het plan om van Holwert toeristische trekpleister te maken een geweldig initiatief. En het komt ook nog eens van onderop. Maar onderzoek doet blijken dat het nou wel een heel duur verhaal wordt, maar ook nog een structurele kosten die dekt worden met uit belastingyield. Daarnaast is het toeristische plan, het initiële plan, verloren in een natuurplan. Wat ervoor zorgt dat er nog een natuurgebied hier komt in Friesland. FVD vindt dat er al genoeg natuurgebieden binnen en het maakt net zwaar hier dat er ook nog eens hier in de regio boeren van wieken matten. CDA Friesland is wies met initiatieven uit de Mierskip, like als Holwert aan zee. Maar het gaat om een soort geld en er moet nog duidelijkheid komen over beheer en onderhoud en eigendom. CDA Friesland vindt ook dat de natuurlijke variant net de regio op slot zetten mag. Dit plan is juist in deze regio ontstaan om te zorgen voor een economische impuls voor recreatie, toerisme en landbouw. Wordt het Holwert aan zee of blijft het toch Holwert achter de diek? Alle partijen hadden ze haar een eigen mening over. Daar is nou maar een peer van haar een kennismeidje kind. Maar vanzelfs binnen er nog volle meer partijen. Wist er nou benieuwd wat die partijen ervan vinden, voel je nou vooral het kieskompas in. Morgen ben we er weer opnieuw met een nieuwe video, met een nieuwe stelling en oren partijen. Ik zou zeggen, zorg vooral en succes met stem.